RTV NOF. Zomerradio. Kijk hier op de bank Jan-Willem Plutschouw en die is van de Clinic Clowns. En wat is dat precies voor organisatie, Jan-Willem? Ja, Clinic Clowns is een stichting. Bijna eigenlijk wel in heel Nederland bekend. En het zijn eigenlijk clowns die naar de ziekenhuis gaan, naar de bandafdeling. En die komen daar om samen met de band eigenlijk een avontuur te beleven. Even uit de stemming, uit de sfeer waar ze steeds in zitten van verpleegd personeel. En er gebeurt natuurlijk van alles rond. Binnen wij daar om de band eventjes een moment van plezier te gaan eigenlijk. Ja, en hoe is de organisatie ontstaan? Waaruit is het ontstaan? Wat is het idee erachter? Nou, de Patch Adams is een film en dat gaat eigenlijk over een arts die merkt dat hij volle jaren contact maakt met de band wanneer dat hij een rere neus opzet, waar verder de clown natuurlijk zit. En daar is een heel mooi film om maken eigenlijk. Absoluut een aanrader om die te zien een keer. En dan zie je dat het gewoon heel mooi is om via de rere neus, via de clown contact te maken met de band. En vanuit die film is het eigenlijk ontstaan om een stichting op te richten. En dat is nou sinds 1992 en daarvoor wie er ook al een soort vergelijkbare organisaties, maar in 1992 is het samengegaan en is het teruggegaan als Stichting Clinic Clowns. En hoeveel keer gist u in ziekenhuizen en welke ziekenhuizen in Friesland? Nou, ik had een aanstelling voor 2 dagen, een contract voor 2 dagen. En op woensdag ging ik naar het MCL in Ljouwert en ging naar Snitsta. En op toonde door het ziekenhuizen Emmen, Winschoten en Stadskanaal. En het is eigenlijk zo, wij hadden eigenlijk heel regio Noord. En dat gaat tot ons Zwolle daar. Dus ik had ook wel in Zwolle spelen, vooral in mijn stageperiode en dergelijke. En nu had ik dus de verste aanstelling in Emmen, Winschoten, Stadskanaal en Ljouwert en Snits. Ja, want toen had het over een verste aanstelling, want een heel soort mensen die denken dat het vrijwillig is, maar er wil je er toch van betalen. Ja, ik wil er veel betalen en dat is natuurlijk prachtig. Het is zo'n mooi beroep en ik krijg er nog veel betalen. Dat is toch dit als werkmeisdwan en dat is gewoon super mooi. Ja, want wat is de mooiste reactie die van band die bibelen is? De mooiste reactie? Als het altijd wel, dat is ietsjes verroring bij een band. En soms is het net eerst een lach. En dat hoor ik net altijd als het maar een stukje aanleiding is. Maar ik weet nog heel goed een famke dat epilepsie hier. Zie je zelfs een helm op, als een stootkussen ter bescherming. En ze weer heel druk dwaande met van alles bewegingen en dat soort dingen. En wij kwamen binnen als clowns. En dan is het proberen te levelen van waar zit zij, waar is zij ontdaan. Kunnen wij op één level komen met haar. En op een gegeven moment hien we dat. En hier ik had dan een liedje muziekdoosje bij me. En daar speelde ik muziek mee. En ze werd zo rustig. En ze ziet bij mem op scoort. En ze werd zo rustig. En dat is gewoon fantastisch. Als dat mijn werk is bereiken. Dat is mij altijd nog bijblijven. Ja, want je gaat net alleen naar ziekenhuizen. Je laat de meesten ook komen. Ja, wij hadden Stichting Clinic Clowns bestaat uit meerdere onderdelen. Wij staan eigenlijk vooral bekend om naar de ziekenhuizen te gaan. Maar daarnaast hebben wij ook dat wij een circusvaststelling hadden. En dan komen we naar USTA. En dat is dan verder LZK-school, langdurig zieke kinderenschool. En die ben eigenlijk te ziek om naar een reguliere school te gaan. En krijg net ziek nog om altijd in het ziekenhuis te lezen. Maar er is een hele grote doelgroep die dus thuis zit, maar waar verzwaring nodig had. En zij kunnen dan naar USTA komen. En dat is dan Circus Clinic Clowns. Maar daarnaast hebben we ook lidse vaststelling die naar de zorginstellingen zelf gaat. Wij zitten online. We hebben een heel online een platform waarin we webcammen bij band. En want heel veel bands zitten gewoon thuis hele dagen. En die hadden voor de rest geen aanleiding. En dan kun je toch online aanleiding bieden als Clinic Clowns. En hoe kerst Clinic Clown weer? Had er nog mensen binnen die dat graag willen? Hoe kerst dat? Hoe kerst dat dan? Nou, het is, had ik docent theaterdien op de NHL Hogeschool Leeuwarden. En docent theater is dan theaterachtergrond eigenlijk is best wel belangrijk. Het is echt wel een pre om in ieder geval die eigen clown te kennen, om een clownspersonage te hebben. En voor de rest wordt er ook wel vregen om een HBO-denkwijze. Maar door de auditie stuurt een filmpje in, dat wordt er van de vregen een formulier stuurt in. Dan wordt u nodig op een gesprek of op auditie. Dan door de auditie en daarna nog een keer een ronde en daarna best het. Maar dan is het alsnog nog binnen de Clinic Clowns een jaar lang een opleiding als het ware. Dat is mijn senior clown, Mike is de ziekenhuizen in. En dus eigenlijk is het een heel erg lange traject was het aanlijst en uiteindelijk was Clinic Clown.
En bij mij is het zo mooi gedaan. Ik heb vanuit de opleiding had ik dat stage gedaan. En dat is zo goed bevonden. Dus van beide kanten dat ik mocht blijven. Dus nu ben ik sinds september vast in dienst bij de Clinic Clowns. Ja, en nog even heel kort. Wat voor soort clownspersonage bent u zelf? Hoe kan je het omschrijven? Wat voor soort personage? Ja, dat is, ik ben Pier. Dat is mijn naam. En dat is eigenlijk wel mooi. Ik ben de enige echte Friese Clinic Clown. De enige eerste. Nou ben er al wat meerdere. En Pier is eigenlijk heel netjes. Maar goed, hij is ook wel... soms natuurlijk wat stout. Hij liet ziekenhuiskamers gewoon als een troep achter en dat soort dingen. Maar hij ziet er heel erg netjes uit. Maar ondertussen hadden we wel van een lolletje om samen te zeggen. Oké, dank u wel Jan-Willem Plutschouw van de Clinic Clowns. Ik zou zeggen, meesten gaan naar de site Clinic Clowns en jou die ik nog op als donateur. Het kan altijd wat steunbroeken. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes. Binnen, op het terras of op de zolderkamer. Zomerradio straalt uit je radio.